Welcome, dames en heren. This is the Scorpion Lezing for the week. Huge success over a ram. Mensen nou recognize hoe een ram komt op met heel veel geld. Mensen nou have evidence of een ram aan heel veel geld komt. Some sort of a bewijs is nou laten zien waar heel veel mensen krijgen some sort of a inzicht en hebben informatie over een situatie wat een ram, hoe een ram aan heel veel geld komen. Dus in de week krijgen jullie te weten over een ram en een leeuw. Oké? Iets over een ram en een leeuw. Dat komt even boven water. Sommige van jullie Scorpion krijgen soms geld. De waarheid is nou out. Mensen krijgen some sort of inzicht over een weeskalvrouw. Mensen hebben inzicht dat een weeskalvrouw heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Voor sommige van jullie Scorpion is een weeskalvrouw op je werk. Verdriet voor deze weeskalvrouw op je werk, omdat mensen is nou van op de hoogte wat de weeskalvrouw op je werk heeft gedaan. En geen succes voor een tweeling. Een tweeling is zeer emotional. Voor sommige van jullie is het zus of een broer, of een vriendin of een vriend. Mensen nou recognize wat een tweeling heeft gedaan. Er is heel veel emotional situatie surrounding een tweeling. Op donderdag, mensen krijgen some sort of informatie. Jullie Scorpion moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Een man, mensen nou recognize wat een man heeft gedaan. There is some sort of informatie over een man dat is uitgekomen. Deze man recognize dat zijn kamer pakt hem aan. Oké, dus deze man heeft dingen gedaan. En door wat deze man heeft gedaan tegen andere mensen, zijn kamer hebben hem nou aangepakt. Deze persoon doet als hij is ziek. Maar deze persoon is niet echt ziek. Deze persoon recognize dat de geheim en de dingen wat hij heeft tegen onder gedaan. En andere mensen dat verdient het niet. Deze man nou recognize dat ik was te ver gegaan. Dus daar is een man, ik weet niet, een man heeft iets tegen zijn coworker of zijn collega gedaan. En doordat er zit een onderzoek waar deze man nou recognize dat hij is te ver gegaan met een situatie surrounding een coworker. Oké, ik weet niet wat deze man en een coworker heeft gedaan, maar ja, dames en heren, deze persoon heeft geen controle over zichzelf. En doordat deze persoon geen controle over zichzelf, is zoiets als collega's zitten over deze man om te praten van weekends, doordat deze man heeft geen controle. Dus deze man doet dingen. Dus sommige van jullie Scorpion zit jezelf te beschermen. Bescherm van een situatie, een problematic situatie. A tower moment is here. And the tower moment is here in the house of some sort of an ending surrounding work. Omdat er is iets met jullie Scorpion en een weeskal op de workfloor. En deze weeskal wordt ontslagen. Omdat mensen komen achter wat de weeskal heeft gedaan. In de weekend, some sort of informatie is boven water gekomen. A corporation institution heeft heel veel informatie gekregen over een player. Nou, ik hoop dat jullie Scorpion zijn niet de player. Want now a corporation institution have gathered heel veel evidence en krijgt heel veel informatie over een player. Deze person have geen control over zichzelf. Dus deze person gaat met iedereen. En deze person slaapt around met mensen op zijn werk. Mensen gewoon wat ze van de straat afgepikt. Dus jullie Scorpion gaat nou recognize dat, it's zoiets informatie dat komt uit, want de corporation institution have informatie over a young Aquarian, Gemini or Libran person.
and recognize that there's a young Aquarian, Gemini, or Libran person. Do iets dat was niet door de bocht. Maar het helpt mee te maken met some sort of a communication dat iemand af niet de waarheid gesproken. Okay, dus there is a player. Deze person gaat rond en manipuleer mensen. And now the waarheid is now out. What for type person this is en wat deze person heeft gedaan tegen anderen. En mensen krijgen inzicht over hoe deze man gaat en creëert chaos voor onder de mensen in zijn leven. En dat deze person is niet echt eerlijk. En doordat jullie Scorpion krijgt heel veel informatie, omdat jullie Scorpion krijgt heel veel informatie dat deze person had de waarheid niet gesproken. Ik hoop dat dit helpt. Ik wens je een fijne week. Pas en let op de mensen rond jou. Namaste.